Hoi Maarten. Hey. Mam. Hoi Danny. Hey. Wat heb je hier allemaal? Heel veel spullen. Allemaal spul van buiten post. Buitenpost. Oh ja, dat is de laatste dag toch? Shower. Oh wacht, ik kan dat gebruiken. Ja, ik ga daar een nieuwe lokaal. Welkom bij me, mevrouw. Oh, is heel zwaar. Misschien samen? Ja, nee, heel samen. Nee joh. Zo, best sterk. Sterk hier. Oh. Ja, die ga ik rollen. Maken jullie het nu helemaal leeg al? Ja. Nou, wow. Prof Delshoek zitten, zitten. Ze. Prof Delshoek zitten. Yay! Personal taxi. Een rolstoel. Ja, bijna wel. Ha, en een rugtrol. Dat doen we wat wijzen. Yay! Rolling. Nice. Wacht, we kennen... Maar dit wordt moeilijk. Ja, dit kennen. En de auto's die aan het ja. Laten we die even er. Nou, top. Op naar Groningen. Toch, Patrick? Op naar Groningen. Op naar Groningen. Hoe heet dat plekje eigenlijk? Hoi. Groningen. Ja, maar... Succes met je tonton. Ga naar Groningen. Misschien weet hij dit wel. Hoe heet dat plekje er? Oorlel. Groningen. Ja, maar... Wat? Ik neem aan dat het bedrijf een naam had. Oh. Ja, iets met skate. Skate. Ik ga gewoon skate door Groningen googlen. Ja. Oh, oké. Zo, hè? Kijk. Wat vind ik dat spoor? Goeie keer. Ja. Het is donker. Dat duurt het vet lang voordat ze doorhebben dat dit zo is, hè? Wat? Klinkt vrij logisch. Dat is wel heel jammer. Maar die anders zit alles op film. Is een stuk van een wat berg, is dit? Een boot. Dit is kunst. Een stuk van een boot? Ja, oh, dat staat daar beneden. Ja, goed. Wow. Top. Ja, dat kan je echt super goed lezen. Er staat een bordje daar. Nou. Wat een auto halen. Hetzelfde is dat de coronavirus lift terug. Kunst, jongens. Waarom gaan we met de trap? Waarom gaan we met de trap? Omdat we 20 jongeren zijn. En Patrick. Zo flauw. Ja, goed. Ja. Hidde. Dianne. Hebben we een doel voor vandaag? Hadden we een doel, hè? Of we een doel hebben? Ja. Ja, hebben we een doel voor vandaag. Nou, vertel even. We gaan skateboards halen voor het stationnetje. En hebben een idee voor wat er op moet staan of zo? Wat er op moet staan? Ik ben best wel benieuwd eigenlijk wat er allemaal is. Ik ben nog gewoon gaan kijken wat er allemaal is. En dan gaan we kijken of er wat leuks is. We hebben iets van 6 nodig. We gaan nu 3 mensen weg. Yes. Dus we hebben weer plek. Er is plek in de winkel. Yes. Nee, we gaan, zullen we gaan vragen of we met z'n allen mogen? Ja. Ja? Ga. Lekker. Oh, kijk. Fancy. Wow. Maar dit zijn longboards of zo? Skateboards, fannyboards. Wat dat zijn allemaal wieltjes. Dat zijn longboards. Dat zijn allemaal die dingen. Dat is bescherming. Dat is voor je punt. Dat is Patrick. Hè? Hi. Wat is dat? Oh, dat is zo'n helm. Deze zijn voor afstand. Ja. Maar dat is toch een, dit is toch een longboard? De longboards zijn meer voor afstand en die zijn meer voor trucjes. Ik ben al wat trucjes voor trucjes gaan. Dat is wel vet. Deze is wel vet, die kan ik zo meenemen. Ik wil wel een ja, maar ik ben net hoe ben je van plan om 6 skateboards te dragen? Ja, dat dacht ik ook al. Dat moeten we gewoon al. Kijk, ik heb mijn tas mee, dus ik kan er zo achter. Ja, we kunnen gewoon. Iedereen kan toch gewoon ja, sowieso gewoon één gewoon zo een beetje vasthouden. Iedereen twee. 4 man, dus als iemand 2 heeft. Of... Ja, mocht je eerst nog even ergens anders aan doen, dus hier vast eventjes slapen. Ja. Zien, wat waren de maten ook alweer? 8, 25 en 8. Oh, ja. Zoveel verschil zit er al in, dat wist ik nog niet. Dit van de breedte.
gisteren. Ah, 25 is net iets dunner dan deze. Ja, maar dan komt er zo ergens wel te raken. Deze zijn meer voor kinderen. Ik vind die meer smaak. Skateboards. Ja, die is echt heel cool. We hebben 6 skateboards waarschijnlijk toch? En 6 ja. Beschermingen. Hier heb je toch ook verschillende maten in? Als je op knie valt. Nou, maar hier staat basic. En one size. Dus we hebben nu die. Die heeft hier de vast. Die hebben we net iets zien. En die. Ik denk als we straks bij stationnetjes zijn dat we hem beter laten showen. Ja, dat is klein. Die is ook wel vet. Welke maat is die? 28. Doe je die toch ook? Deze ja. Is ja. Misschien kan ik een Patrick geven. Oh, die kan hier. Hidden? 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 Help? Ja. I guess. Misschien nog een beetje een vrolijk of zo. Deze is wel cool. Ja, of die? Welke? Deze? Het is wel voor kleur. Deze is echt gewoon bang voor kleur. Wow. En die blauwe dan, die bovenste? Ja. Of die witte? Deze blauwe. Die is vet hoor. Deze is ook wel. Die, witte. Die witte? Ja, die is ook cool. Maar staat daar ook 28 cool? Nee, dan moet er nog even wat. Nee, staat 8 daar. Stapelen, no, dan ook. Kun je er al bij. Er staat 8 op. Maar die kon ook. Ja. Wat vragen. Moeilijke keuze. Nou ja, ik vind die is sowieso wel vet. Ja, die is echt vet. Maar het is gewoon raar. Het is gewoon even serieus. Het is raar om te beseffen dat je het gewoon daar af kan halen en dan mee kan nemen. Oh, maar die. Als in, dat is een stel of wat denk ik. Nou, daar zitten de gaten in. Oh, is hier dat er nog niks light? Ja, dat je het gewoon uit kan pakken. Oh, zo. Deze vond ik ook light. Alleen, ja. Ik vind die witte echt best wel vet. Ja, die witte dan. Gewoon nog iets vrolijks, zeg maar. Ja, kom je eruit met het bord? Ja, het is gewoon ja. Bijna zoveel keuze maken. Want het ziet er zo van normaal op leuk uit. Mm-hmm. En dat moeten we hebben. Ja, we zullen wat verschillende maten nodig hebben. Ja. Er zijn ook gewoon. Wat is dit, joh? Dat is een beetje afgerappeld al. Oh nee, dit is plastic. Wauw. Kijk, we moeten natuurlijk gewoon de hele meenemen. Met wieltjes er al bij. Maar dit is wel vet. Je kunt het nu ook vaker doen straks. Zo loop je met niks, zo loop je met 6 borden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ook eentje. Hij is wel vet hoor. Ja, zeg maar, dat is de hele oude. Oh my god. Ik denk als we de auto op die bord zetten. Maar we kunnen ook, ja, het is een beetje. Als we straks terug zijn, dan gaan we ze allemaal lekker even showen. Super cool. Gaan we eerst de bord terugbrengen in de auto. Doe maar niet of zo. Het is meer gewoon een beetje. En dan gaan we even iets anders doen, drinken of zo, ergens. Let's go. Super cool, hè, Patrick. Vet. Gewoon 6. Ik vind die echt zo cool. Deze is ook cool. Ja, en jij vindt die witte heel vet. Ja, die heb jij, hè? Die heb ik. Ja. Nou, laat het eerst mee weer naar de auto brengen. De deur niet open gaan. Jammer. Daar wel heerlijk. Keer ticket voor scannen, hier zo. Dan moet erin. Waar zit de scanner dan? Hier, daaronder. Piep, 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 piep. Geen toegang, ja. Heb ik ook een Barbie teken? Dat is goed. Oh my god. We did it. Kom, zullen we met de lift? Ja, ik vind het best. Klik met je skateboard. Oh, de eerste trick. Claustrofobie. Which one of you? Oké, let's go. Het is gewoon kijk, mooie kunstwerker. Oh, dat is heel cool.
1. En ook 1. Oh. dit mag dus zo niet in de parkeergarage, hè? Zo. Dit is wel fijn, hè? Ja, dit is een goed punt. Ja, zeker trucjes. Doei, Jelle. Zeker trucjes. Ik durf niet meer. We lopen nog mooi. Ja, dat is eigenlijk wat we altijd willen leren. Dat tikje. Dat tikje met die voet. Skater. Kinderen. Ik kijk wel over ridiculousness en dan zie je van die video's dat iemand die skateboard dat je gewoon zo vol erop valt. En dat wil ik gewoon niet. Dus eigenlijk. Ja, maar kijk, skateboarden is sowieso altijd een risico. Ja. No risk, no glory. Ja. Je hebt hem beter. Boom is dicht. Ja. Ik weet het net. Oeh, wat gaan we doen? Nou, wat gaan we doen? We zitten bij Vlinders Café. Hier is de lunchkaart. We nemen allemaal een smoothie. Wacht, welke neem jij? Aardbeien ananas ook? Ik denk aardbeien ananas. Ja. Welke smoothie nemen jullie? Zij die met avocado. Ananas en aardbeien. De witte. Ja? Die neem ik denk ik al. Ja, precies. Lekker duur allemaal. Ik heb gezegd dat ik dat zou doen. Dus ik we hebben net die skateboard gehaald. Die gaan we zo meteen even showen denk ik wel als we terug zijn. Zeker weten. Ja. En we laten straks wel weten hoe die smoothies zijn, want dat moet wel heel goed zijn. Wie gaat eerst? Wie gaat eerst? Moet ik eerst? Gelijk, gewoon alle drie. Okay, ja. 3, 2, 1. Ja? Oh, deze is een smoothie, ja. Oh. Ja, dat is een smoothie, ja. Hij is wel lekker. Hij is wel smooth. Oké, Rianne nu ook voor de smaaktest. Oh, dat is wel lekker op zich. Lekker fris. Had jij ook een klein kind, Patrick? Ja. Patrick. Hallo. Wat gaan we nu doen? Wij gaan naar het Damsterplein. Dat zijn geen hamsterplein. Ja, maar we gaan nu weer de parkeergarage in. Ja. Gaan we weer met de lift? Oh, zo. Ja, we gaan met de lift. We hebben net die smoothie gehad. Was oprecht lekker. Nu gaan we weer terug naar de auto. Dan gaan we terug naar Hardegrijp. Ja. En dan? Wat doen we dan? Wat gaan we doen? Wat gaan we doen vandaag? Wat gaan we doen als we weer terug zijn in Hardegrijp? Dan gaan we de skateboard showen. Yeah. Oprecht, echt leuk. Ja. Zijn er ook nog andere mensen trouwens? In Hardegrijp? Ja. Ik denk het wel. Dat is wel leuk, want dan kunnen we het hun ook laten zien. Ja, ik hoop dat ze een beetje enthousiast zijn. Dus anders dan... Ja, anders een beetje zonde. Wij vinden het in ieder geval leuk, dus ik hoop dat andere mensen het ook leuk vinden. Ja. En nu de parkeerkelder in. Nu moeten we weer een challenge. De lift in. Nu gaat het wel, man. Ze net wou het niet. Nu wel, lukt het Patrick? Het lukt. Yay. Wow, iemand anders heeft de lift gebruikt. Ik wist alleen wel het liftmuziekje dan. Oké, let's go. Oké, hit it. Elevator pitch. Nu. Ja. Ja. Ik ben Hidde en ik ben 22 jaar. Wat is het? Nee, je ja, maar ik doe niet mee aan deze podcast, Patrick. Oh, wat zonde. Ja. Doei. Het duurt ook niet heel lang. We moeten nog een betaalautomaatje hebben ergens. Er staat een automaatje met de rit uit, denk ik. Waar? Daar toch? Oh. Daar staat hij letterlijk. 1 euro per minuut? Nee toch? Per 22 minuten. Patrick is gevaccineerd, dus ik kan nu via zijn pols kan die betalen. Maar Patrick en ik zijn gewoon magnetisch. Oh nee, doe ik. Ik ben ook magnetisch. Uitrijden tot 16 uur. Jee. Dat was in totaal 5 euro. Ik vind wel echt vermogen op uitgegeven. Jammer dat we nu die skateboard niet hebben. Dit is super slechte kwaliteit zo. Maar het valt echt op, ik zeg... In plaats van skateboard, zeg ik skatesboards of Ik edit dit nu en ik irriteer me er echt aan. Ik kan niet normaal praten. Ik gebruik deze zaklamp. Zaklamp? Telefoonlamp. Kijk, ik kan gewoon niet praten.
Voor de tricks van ja. Ja, dus konden we weer staan. Mooi. Ja, maar dat kunnen we straks nog wel doen. Ja. Nou, we zijn er weer. Kijk, ik heb de vetste weer. Tada! Hey, jongens, ik heb net liedjes gemaakt. Woehoe! Oké, het is nu de volgende dag en we hadden nog beloofd om ze te laten zien. Ja. Oké. We hebben in totaal 6 meegenomen, alleen... We gaan misschien nog 2 omruilen voor longboards, wat misschien ook wel leuk is. Dus we gaan degene show die we sowieso houden. Hallo. Het blijft gewoon niet staan. Oké, de eerste. Nee, wacht. Ja, ja. Wat staat hier eigenlijk op? Skaten, skate, skaten. Oh. Nee, jawel. Nee, beet. Brand. Baker. Baker. Ja, moeilijk. Okay. Nou, als je van bakken houdt. Dit is zwart-wit. Ik vind hij is wel vet. En volgens mij. Want we hebben 8 en 8,25. Dat zijn maten of zo. Ja. Dus die eerste. Ja. We hebben ook deze. Iets, ik denk alsof een Mexicaanse iets. Ik vind het vooral heel leuk. Echt zo'n typisch restaurantbord of zo. Ja. Ik denk dat. Ik vind dit is een van mijn favorietjes, denk ik. Wil ik verder iets storen in het filmpje? Wat ik nu waarschijnlijk ook. Dat doe je wel. Ja. De tosti's zijn klaar. De tosti's zijn klaar. Nu komt Marianne in beeld. Eten! Uitroepteken, uitroepteken, uitroepteken. Ik dacht dat ze deze wel vet vond. Ja, ook. Oké. Okay. Nou, die in ieder geval. Dit was de eerste waar iedereen een oog op had. Ja. Vooral Lidde, zei van nou. Die is cool. Dus dit was de eerste die we hadden? Ja, de eerste die we hadden. En deze, dit was voor mij wel een van de favorieten van iedereen. En ja. Vooral van Rianne volgens mij. Ja, Patrick volgens mij. Patrick ja, was ook. Ja. Ik weet niet wat maakt dat het zo leuk is, maar het is gewoon een soort van... Het lijkt een beetje van die doodle dingen. Ja. Jant. Ja. Nou, dit zijn ze. Yay! En misschien komen we nog met een deel 2, dan gaan we longboards halen. En dan gaan we daar iets leuks van maken. Oeh, er waren sowieso ook wel vette longboards. Ja. Dus, maar dan moeten we er nog geen heen. Ja. nog een dagje uit. Ja, leuk. En dan hadden we nog eentje met een e-board. Ja. En dat was die andere was heel vrolijk met bloemetjes. Ja, een soort hoop. Daar ging een skateboard. De andere was echt met bloemetjes en dingen. En ja, dat vond ik ook wel grappig. Maar ja, we gaan maar even kijken. We gaan even, zodat iedereen wat leuks kan doen. Misschien over het longboards halen en wel even afwisselen. Dus ja. Komt sowieso wel goed. That's it. Ja. Oké, het eerste wat Hidde heel leuk vond. Oh, deze! Wacht, ja. Ja? Zo met dat voetje, zo heel stoer. In één keer goed. Maar eerst lukt het niet zo goed en nu wel. Oefening bij kunst. We zijn aan het leren. Het gaat wel steeds beter. Ja, het is echt... Nog een jaartje en dan ben ik ook ergens professioneel skater. Dat is, Maar kon je sowieso al skaten of niet? Nee, nooit gedaan echt. Maar ging het wel goed onder die viaduct door? Ja, dat ging op zich nog best wel prima. En het is, lijkt me wel eng. Ja, het is wel leuk. En de ene kant op was iets minder stijl dan de andere. Dus de terugweg was wel iets gevaarlijk. Ik dacht wel van kut, we moeten toch wel overleven. Maar het is gelukt en we zijn er nog. Boom. Nou, zullen we de vlog afsluiten voor vandaag? Ja. Nou, we hebben nu nog even de skaterboards kunnen showen. Ja. Dus hopelijk vonden jullie deze video leuk. Ja. Doe een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Vergeet niet onze Instagram en Facebook te checken. En dan hopelijk tot de volgende keer. Ja, toedeloe.